beeld wordt mede mogelijk gemaakt door de Fly van de week. Nou, welkom beste kijkers. Een oud gezicht. Ja, oud, nieuw, weet ik wat. In elk geval een ander gezicht. Je bent normaal gesproken Tom gewend. Dus voor alle mensen die wat Nederlands praten, die kunnen nu uitschakelen. Vergaan over een plat. Want ik heb 2 gasten van de Slack. Ik wil ze even aan u voorstellen. Want we gaan over de dikke onger van morgen gaan we de Ooie Limburger in. En de Ooie Limburger, dat is een feest, dat heeft iedereen allemaal metgekregen. Dat zou je aanvankelijk in de weert zijn. Maar dat kost dus op de heeft we niet veel elkaar kregen. Dat kan ze daar allemaal vertellen. Vervolgens is er nu nog Beekdalen. Dat is eigenlijk hun doenraden, maar Beekdalen geworden. Al die chateriers zitten zich nu bij elkaar aan het verzamelen. Die moeten gaan zorgen dat de Ooie Limburger doorkomt. Om ervoor te zorgen dat er dit jaar toch een chaterie is die wat den met de hoes gaat nemen. En dat zal wel lukken, daar ben ik niet zo bang voor. Dat is de reden waarom ik bij mijn eigen dag, nu hebben we voor een hele hoop chaterieën bij ons in de gemeente Exosteren. Dat is een feit. En er zijn altijd wel een paar chaterieën bij die op de een of andere manier dan weer eens een keer hoog, dan weer eens een keer leeg. En ik heb er één bij, die denk ik gewoon die van de Slekkens vroegen. Waarom is dat? Omdat die eigenlijk best wel een hele lange periode goed metgeshoord hebben. Ik wil ze dus eerst even aan u voorstellen. Ik wil beginnen met de dame in kwestie. De mocht zijn eigen naam noemen, dat kent zich prima, denk ik. Jazeker. Ik ben Wendy op de Kamp. Ik ben penningmeester van Sint Antonius van de Slek. En dat is best wel een tijdje, hè? Dat ben ik al bijna 17 jaar. Want de is niet alleen penningmeester, doe je nog andere werkzaamheden binnen de chaterie. Ik ben ook nog lid van de muziekcommissie. En ik speel zelf in het korps dwarsfluit. Dus ik ben wel een bezig beetje in een vereniging. Ja. Tegen ik ga even naar de overbuurman. Richard. Ik ben Richard Leurs, ja. Momenteel voorzitter van de Slek. En commandant. Sinds 2012 ben ik voorzitter en al 26 jaar commandant van de schutterij. 26 jaar? Ja. Dat betekent dus dat je het grootste gedeelte van je leven eigenlijk bij de chaterie hebt gezeten. Klopt, zeg ik dat zo goed? Ja, dat klopt, ja. Moet gewoon van het feit dat je nog niet zo oud zit. Ja, ja. Bino. Laat ik eens beginnen bij dich. Ja, laten we het eens even over de poen hebben, over de centjes. Ja. De meeste verenigingen hebben het verschrikkelijk moeilijk op dit moment. Wie zit er bij u? Op zich zijn we een goed draaiende vereniging. We hebben ook goede evenementen ertussen zitten. We hebben ook echt wel een heel show- en shutterfeest gehad het afgelopen jaar. Mogen we zeker niet over klagen. Maar het is heel moeilijk om het allemaal toch de eindjes aan elkaar te knopen. Maar wat bedoelt ze met de eindjes aan elkaar knopen? Om uw begroting gewoon te krijgen, de exploitatie? Of is het ook een combinatie van heel veel meer factoren? Ja, een combinatie van. De kosten werden gewoon steeds duurder. Het onderhoud van de instrumenten wordt steeds duurder, steeds meer. Vroeger deden mensen veel zelf onderhoud aan hun instrumentarium. Helaas, dat zit er niet meer in. Dat gaat gewoon niet meer. Het is te moeilijk, te gemoderniseerd geworden. En inderdaad, de uniformenkosten, dat soort dingen, dat is gewoon hartstikke duur. En als ze een keer gaat, ja, dat gaat wel eens kapot, natuurlijk, dat is overal. Maar als ze, dan moest het laten maken. De kind niet zelf zeggen, ik lik het me toe zonder een naaimachine. En ik klungel dat gedaan, want dan is het niet meer netjes. En dan is het niet volgens de regels en dan wordt ze er weer op afgerekend. Dat is eigenlijk belangrijk. Regels zijn belangrijk bij jullie, hè? Dat merk ik tijdens het voorgesprek al. Als ik hoor wie dat allemaal gaat. Ik bedoel, tegenwoordig, vroeger had ze een chaterie, dan was ze met een deel man bij elkaar. Tegenwoordig hebben ze zo'n boekwerk, heb ik van begrepen, Richard. Ja, er werden ook van instanties, gemeente, KNSA, werden steeds meer regels op. Wat is de KNSA? De KNSA, ja, de buksenmeesters, degene die de buks mogen laaien, is het overkoepelend orgaan en die moeten daar een pasje van hebben, die moeten gecertificeerd zijn om die buks te mogen laaien. En ook om met die buks te mogen rijden, dat mag niet iedereen. Dus, en ook als vereniging moesten daarbij aangesloten zijn en dat het wat voeten in aarde om dat ook momenteel rond te krijgen. Dus heel veel papierkram komt daarbij kijken. Maar niet alleen dat, hè. Ik bedoel, als ik dan hoor wat je voor een organisatie op een rit moet gooien, of op rails moet gooien, dat wil ik het zeggen. Ik kom toch even zo dicht, Wendy. Nu hebben ze het over instrumenten. Ik bedoel, ik kan me nog herinneren, wie ik vroeger bij de chaterie voor een boksen. Dan kreeg je een trom met hevens. Ik begon de plankjes, dan begint ze te trommen. Pannenkoeken, iedereen kent het wel. En vervolgens is een trom en dat betekent de gezag van
iedere keer, want voor de deur moet gewoon trompoetsen. Ja. Ik neem aan dat dat nog steeds gevraagd wordt aan uw leden. Het wordt niet meer zo gezegd van de moest de trom poetsen, maar het wordt wel inderdaad gevraagd om die eigen instrument toch op een normale wijze te onderhouden. Inderdaad, eens af en toe over te vegen. Te zorgen dat de trom, het vel gespannen is, dat de trom er fatsoenlijk uitziet, dat het geluid goed is. En als ze er gaat aan merkt, dan moet ze zich melden en dan zullen we weer zorgen dat die trom hersteld wordt of in ieder geval dat er hergekeken gaat worden. Nu ben ik nieuwsgierig. Wat kost tegenwoordig een trom? Heb je daar enig beeld van? Ja, een trom durf ik zo niet te zeggen. Het zal een paar €100 toch al gauw. Want instrumenten zijn duur. Hè? Ik bedoel, die speelt zelf dwarsfluit. Hoe kan er dan over als we een dwarsfluit moeten aanschaffen? Nee, die dwarsfluit wat ik op dit moment speel, die kost je bijna €1200. Is het wie nog van goud begreepig? Ja, nog gans helemaal niet eigenlijk. Nee, maar waarom is dat zo duur? Is dat technologie of wat is dat? Het is gewoon heel fijn. Heel kleine dingetjes zitten erin, kleine schroefjes, kleine verkjes. En ieder klap, een dwarsfluit bestaat klappen. Klapjes, ja. Ieder klap wordt met een verkje bediend. Als er gat los aan is, komt er gewoon geen geluid uit. Dus dan moest er toch wel heel erg zuinig op zijn om inderdaad te zorgen dat het instrument ook bruikbaar blijft. Oké, maar dan hebben ze dat vooral met die fluit. Want die wordt geregeld gebruikt. Dan moest iedere dag repeteren. Tenminste, dat werd mij vroeger altijd veel gooien. Dat is wel de bedoeling, ja. Duist je dat ook nog een keer een dag? Ik doe dat niet iedere dag. Nee, daar ben ik ook heel eerlijk in. Maar goed, ik heb ook nog een 36-urige werkweek erbij. En mijn gezin en mijn huishouden. Dus dat is wel een kleinigheidje wat dan een beetje afneemt. Maar het werd er wel bij. Dan moest het instrument geen weken laten liggen, want dan zit alles vast. Maar het leuke is toch aan zo'n dwarsfluit, ongeacht of het een fluit of een trom of wat het nog is. Ik bedoel, musiceren aan zich is toch hartstikke leuk. Ja, dat is het ook. Dat is ook gewoon hartstikke leuk. En het is de binding wat ze hebben met de groep. Dus het is die oerrepetities, het is bij elkaar, dat is gezelligheid. Soms is het even lachen en gaat kuiten. Soms is het ook heel serieus. Er ligt een beetje eraan waar ze naartoe werkt. Werkt ze naar een concours, wordt het heel serieus natuurlijk. Ja, gaat het op een verjaardag aan? Nou ja, goed, dan kan het ook op een andere manier even. Oké, laat ik eens even terugkomen naar dat vooral met die concoursen, want dat is best een ding. Daar profileert zichzelf als vereniging behoorlijk duidelijk met. Ja. In wat voor klasse speelt je, wat voor divisie of wie werkt dat? En weer spelen in de 4e divisie. Okay. We zijn in 2016 Nederlands kampioen geworden. Zo. Daarna zijn we gepromoveerd naar de 4e divisie. Maar we hebben besloten om nu ook niet verder te gaan. Niet hoger op te willen. We zijn een heel klein korps. We zijn met tussen de 15 en 18 man. Als we allemaal kennen en aanwezig zijn. En we hebben weinig jeugdleden. Een paar hebben we er, maar goed. We proberen om dat niveau wat we nu hebben te behouden. Maar we willen niet te druk op diegenen wat nu nog over zijn. Zo hoog liggen om weer een concours, weer een stapje verder. Dat vergt ook wel heel veel. Ook van toes of in die eigen vrije tijd. Moet ik de trap als het gaat als ik wil schreeuwen? Wie ver kent ze dan? Dat kent ze tot de eredivisie. Tot de eredivisie? Ja. En we hebben voor hier in de buurt toevallig korpsen die wat inderdaad in een hogere divisie spelen. Bijvoorbeeld de Pij of ik weet niet hoe die spelen. De fanfare van Pij speelde in ieder geval in een hogere divisie. Dat weet je, maar ik durf niet te zeggen precies in welke divisie. De Frischot dat misschien weet je. Ik zo niet. Nee. Want ja, nogmaals, we hebben het dan over instrumenten, maar het zijn niet alleen instrumenten, het zijn ook de uniformen, het is het materiaal, nogmaals de bugs. We hebben dat tijdje geleverd al eens even over gehad. Zo'n bugs, dat is ook niet gaat wat ze even uit de achtertest straks. Hè? Nee, natuurlijk niet. Ja, zo'n bugs dan kan ze toch over tussen de 10 en 15.000 euro als ze die nu moest aanschaffen. Ja, dat is toch een grote investering, joh. En kijk, daar wordt wel altijd veel gespaard. Dus of je Wendy zei, door de Schuttenfeesten te organiseren, dus Koningschit hebben we altijd de zaterdag nog voor een evenement. Probeer ze overal geld toe te slaan, maar het is natuurlijk, ja, je moest het wel opbrengen. Maar zo'n bugs, ja, deze bugs is nu 20 jaar oud wat we hebben en die is recent nu gereviseerd, dat is nu leuk opgekomen en dan is het eigenlijk, ja, is die bugs weer goed. Voor hoe lang? Ja, dat weet ik niet. Kijk, dat zijn. We hebben een andere bugs, die is geloof ik al meer dan 40 jaar oud, maar er wordt niet meer, geen wedstrijd meer met geschoten. Maar ja, er zijn nog verenigingen die hebben 2 bugsen, die net zo gewoon ook meer 6-tallen hebben voor de shit. Die
Van Boensveer shit is ook lekker met 2 buksen. Dus, maar weer met 2 zestallen. Gewoon goed 3. En dan hebben ze met 1 buks eigenlijk genoeg. Dus gewoon is wie gezegd, het is natuurlijk een flinke investering, zo'n buks. Maar goed, 2 buksen, 1 wordt er met geschoten. Die wordt dan ook als een klein noot behandeld bij want daar was er uniek op. Ik heb ook begrepen dat heel veel chatterieën, ducks, een buks hebben, die wat ze hebben geschonken gekregen. En daar is dan ook graveerwerk en ook tam en weet ik wat allemaal aan vertummerd. Is dat bij jullie ook het geval? Dat zou kunnen, ja. Maar nee, bij ons is dat niet het geval. We hebben die buksen zelf gekocht, daar staat wel de naam in gegraveerd. Maar goed, er zijn ook chatterieën die hebben, inderdaad met een heel houtsniewerk in die buks. Maar dat is bij ons niet het geval. Nee. We hebben die toen destijds zelf gekocht. Ja. Laten we het eens over de Shuttersfeest hebben. Want ja, een Shuttersfeest, dat is een gedeelte van die bestaan. Ja. En het Shuttersfeest van Joost Roy Limburger. We hebben het er in het begin, ik heb een team met John en met de mannen van Herkenbosch, hebben we bij elkaar gezet aan tafel om te kijken of er een mogelijkheid bestond of eventueel een vuurportaal iets te doen met de Oye Limburger. Ja, we kregen de accreditatie bij de Oye Limburger of bij de organisatie niet voor elkaar. Ja, misschien toch een lichte sneeuw. Waarom? Want ik denk dan, ik bedoel, wie voor publiciteit wil ze niet hebben? Niet. Eigenlijk wel, ja. Ja, jammer, precies. Ja. Maar goed, misschien het volgend jaar. Maar hier hebben we eigenlijk ook, want ik heb het verleden, nog niet zo vreselijk lang geleden, heb je nou op een redelijk hoog niveau kunnen meedoen. Want ik bedoel, als ik 15 jaar terug kan naar de tijd, toen deed ik met voor de hoofdprijs. Ja, dus hebben we een keer bij de 7e plaats bereikt toen we in Stramprooi een OLS voor. Dan zijn we op de 7e plek geëindigd. En dat was een hoge prestatie voor ons. Ja, dan hebben ze, want 2 rondjes later worden nou Limburger bekend, dus voor hetzelfde geld. Is het een beetje jammer of niet? Ja. Ze weet ik niet, even niet waar is mijn kinderen, maar dat weet ik niet zeker. Dat zeggen, want dat was best spannend die periode, dat kan je me nog herinneren. En dat heb je er niet enige gepresteerd. Je hebt een paar keer zit je daar dichtbij in de buurt geweest. Ja, dat is al 10 jaar geweest, ja. Dat is alweer langer geleden, ja. Maar goed, dan gaat het ook kribbelen als ze daar in de buurt was. Als ze bij de laatste 10 was, dan moest ze ook wel beslissen of ze een mails hebben, of ze wil scheten ervoor. Dus dan... Wie gaat dat? Nu stel je voor dat je dit, nu stel je voor, laten ze eens druimen. Ja, waarom niet? Je komt dadelijk werkelijk, je komt de zondag terug. Het toeval wil dat je net in het scheten zit, die hele rek uit vorige, die wij allemaal, die rekken gewoon naar beneden. Dus het is flas alles mis. En dan ga je shit raak met een paar. En nu stel ik voor, je zit bij de laatste 3. Dan moest je op een gegeven moment toch echt gaan nadenken van, ik kom heel dichtbij. Zou je hem kunnen en willen organiseren? Ja, maar dat moest ze al, voordat ze terug moest ze daar al over nadenken. Maar dan moest ze eigenlijk al met de burgemeester contact hebben gehad of het mogelijk is om in onze gemeente dat ding te organiseren. Dus en in feite ook de toestemming hebben we. Want en dan gaat ze terug en als ze bij de laatste 10 komt, dan wordt ze dus bij de president van de OLS geroepen. En dan wordt ook geacht dat de burgemeesters van die 10 verenigingen nog over zijn door zijn. En dan wordt je de vraag gesteld, wil ze organiseren? Want anders, dan eigenlijk wordt ze dan geacht om, als ze niet met wil scheten voor om ook niet met te scheten. Oké, dus wat dan wordt, dus als dadelijk dit jaar een telefoontje van Richard Kum naar Jos hier van burgemeester. Wat denk je de burgemeester zou zeggen? Ik denk dat dat met beide handen zo aangrijpen. Met zo'n slimme mens dus. Ik denk dat... De laatste keer dat Verine Oye Limburg op ex-Zusterse grondje hebben gehad, dat is in 93 geweest, hè? Ja, dat was Koningsbos, ja. En een keer daarvoor was dit er volgens mij, of niet? Ja, dat is in 85 geweest. Ja, een beetje data weet ik nog wel. Ja. Maar dan terugkomen op dat verhaal. Ja goed, de Oye Limburg, dat is aan zich een ding. Ik bedoel, je hebt natuurlijk niet alleen te maken met het scheten, want ja goed, dat is uiteindelijk hoe het omgaat. Maar er zit meer in, hè. Du gaat om dich te presenteren. Je hebt een aantal factoren in de chatterie zitten die wat de oog toedoen. Dat kun je misschien beter even vertellen. Want je hebt bijvoorbeeld een bieleman. We hebben eigenlijk 2 bielemannen. Op dit moment loopt 1 met in de optocht. Want de andere is geblesseerd? De andere wegens ziekte loopt hij niet met. Mm-hmm. Maar er is wel nog een bieleman. Die werden beoordeeld in de optocht. En die kunnen na de optocht ook uitrijden. Op het OLS. Wat was zo uitrijden?
Nou, dan presenteren ze zich eigenlijk als, laten we ervan uitgaan dat ze allebei met gaan, als koppel, als 2 bielemannen voor de jury. En die beoordelen hun dan op dat feit van wie zijn die kleier eruit, hebben ze laarzen aan of hebben ze klump aan. Ons bieleman lopen nog altijd op de houten klump. Ook de optocht met. Ook de optocht. Ook de optocht. Ja. Ja, nu staan we gewoon dat er een geblesseerd is. Ja. 3 kilometer op zo'n kop klump lopen. Nou, Ja, doe het maar. ze kregen er wel ook geregeld toch wel extra applaus voor. Ja, en ook paradepas nog in de Wordt toch wel echt ook gezien. paradepas Ja. met de klumbaan. Ja. Maar het is niet zo dat ze weten, want een bieleman was vroeger bedoeld om het pot te effenen. Hè? Dus Ja. om hout van dus eventueel aan de boom, dat wat tegen de grond oplopen, om hem in de kant te houden. De weg vrij te maken. Maar dat hoeven ze niet meer te doen. Dat hoeven ze niet meer te doen, nee. We volgen genoeg aan de geasfalteerde weg. Dus dat gaat, normaal gesproken gaat dat goed. En dan heb je de marketensers. Ja. Wat is een marketenser? Ik bedoel, je hebt het begrip gehoord. Marketens was eigenlijk ook van vroeger de verzorgster van de manschappen. Hè. Dus ze hebben dan ook weer op ons 3. Ze hebben een mandje bij zich, daar zit kaas en woos in. Hè. En een drankje in het tonnetje, hè. Dat is altijd cognac zit erin. Hè. Dat wordt ook gekeurd, hè? Ja. Ja. Na de randje op het terrein kennen ze uitrijden, net wie de bielemannen. En dan wordt toen gevraagd van sneem een stukje woos aan, een stukje kaas. En dat moet ook alles volgens regeltjes. En laat de lui dan ook aan de kant proeven of het lekker is, wat het voor kaas is. Dat is toch zeker Limburgse stinkjes, of niet? Ja, want dat is onder de optocht niet zo leuk. Nee, dat is gewoon een soort kaas dat ze volgens mij pakken ze jong beleggen. Dat was jonge kaas, maar goed, dat moet de lui smaken en ook met de cognac. Dan wordt gevraagd, is het echte cognac of hebben ze geen thee erin zitten? Dus moet wel ook echt een drank in zitten. Oké, en dat zijn allemaal kleine factoren die ervoor kunnen zorgen dat ze dus waarde verdienen in de prijzenveld. Ja, dat alle moment. En prijzen brengen dus weer geld binnen. Of Nou, is het ze- alleen voor de eer? Nee, het is eigenlijk voor de eer. Er zijn geen geldprijzen aan de Oude Limburger. Er zijn geen geldprijzen aan. Boete het feit als ze later in de shitten met thuis, dus bij de laatste tienkomst. Nee, ik moet het anders zeggen. De verenigingen die de afgelopen 5 jaar de Oude Limburger hebben georganiseerd. En die zoeken hoog eindigen, die gewoon niet meer met bij de laatste 10. Die shitten dan nog voor een geldprijs. 5 jaar lang, ja. Oké, laten we het eens hebben over het begin. Want Griselle Chaterie ooit opgericht. En heel veel chaterieën zijn van uit de 15e, de 16e en 17e eeuw. Jij zit het later. 1928 is Chaterie opgericht. Toen was op Koningsbos Sint-Jozef, daar was een chaterie en in bij Sint-Hubertus. En dan hebben ze op de slechte dag ook nog met lui van de andere vereniging volgens mij, hebben ze gedacht, we gaan samen een chaterie oprichten. En direct in het begin waren ze al eigenlijk met 80 man toen, 80 leden. En ook om dat een beetje te financieren, want ik heb dat nog gehoord, hebben ze toen, houden zich in de vlag. En hoeveel een dochter van de caféhouder destijds, van Hoebe, dat had het idee om een punaise optocht te gaan doen, dus met een stek, waar nog geen vlag aan zat. Om daarmee door het dorp te gaan en alle lui mochten dan een punaise duwen en daar kostten ze dan geld voor geven. En op een gegeven moment zat dat stek vol en nou is ook de vlag gefinancierd. Op die manier, dat was gewoon een idee en Leuk, zo is origineel. dat, zo is dat dan gegangen. En nu, bijna 100 jaar later, hè, we in 28 dan zo het eeuwfeest organiseren. Dus dan zijn we er nog maar met 35 leden eigenlijk. Dus, Dat baart ik zorgen. Nogmaals zo weinig mensen die de chaterie in de Wermher toedragen. Zeker dat, ja. 2 jaar, wat zeg ik nu, 4 jaar voordat het gewoon job bestaat. Ja, we zien dan de vergrijzing, we zien dan dat ze geen jeugdleden meer gemotiveerd is om erbij te komen. We proberen er van alles aan. We zien dan een exercitiegroep. We hebben vroeger waren met 12 man. We hebben er een jaar of 6 heb ik hem niet bijeengekregen. Maar nu hebben we er een. We zijn nu weer met 9 man. Dus dat is ook uitrijden op het Schuttersfeest en open door les ook. Dus, maar, het is lastig om jeugd nog te motiveren. We hebben het met de school geprobeerd op het Ik ken je roles deelgenomen 1 jaar. Daarna is dat niet meer gelukt. Met de school. En dat is toch... Er zijn chaterieën die putten daar toch leden nu. En
We doen er van alles aan. We hebben flyers gemaakt, workshops georganiseerd. Nu zijn we alweer bezig om een workshop dadelijk op les van jou ergens te organiseren. Om de jeugd daar, ja, een beetje te knisteren. En we wonen met de Sint Antonius, willen we dat samen gaan doen. Dus die kregen eigenlijk de jeugd heel goed, ja, op een been met hun Sinterklaasactiviteiten. En zo proberen een activiteit aan te verbinden. Samen met hun. En dan het weer daar een soort workshop geven. Ook met de slagwerkleermeester. We hebben Studio Slagmolen. Peter Heijnen. En we hebben Janneke Giesbers. Die doet de fluitistenonderricht. En ja, een gedeelte wordt gefinancierd. En de rest betalen we zelf. Dus muzieklessen zijn dus ook nog eigenlijk gratis. En ja, nog is dat lastig om Dat is duur. de jeugd te stimuleren. Ja. We gaan die mogen tegen ons vragen. Ik bedoel, de camera dat is verdicht. Dat is, de camera moet zich normaal met een beeldbus. Zou je dich mogen vragen om eens... Vraag maar eens... Of geef maar eens aan van... Veel leven nodig. Vertel het maar. Geef maar eens aan aan de mensen dat het wel noodzakelijk is. Nou ja, als je wilt, de chatterieën, eigenlijk in het algemeen niet specifiek alleen voor ons, maar natuurlijk voornamelijk voor ons. Als je de chatterieën nog lang op een weg wilt zien en in de verenigingen en in de culturele activiteiten met wilt zien doen, dan zal er eventueel toch echt wel gaat aanwas moeten zijn. Dat is gewoon heel erg moeilijk. En we weten, we hebben het allemaal druk, maar het is hartstikke leuk. En de jeugd, het is hartstikke gezellig. En zeker als ze me het meer zien, kunnen ze zich bijeenpakken. Er zijn weer leuke activiteiten georganiseerd. En inderdaad bindig aan een vereniging. Want zonder leden zijn de verenigingen op een gegeven moment Dan doden opgeschreven. Ja. En pap en mam mogen ook met. Die kennen we altijd, is altijd wel in de moe aan te passen om daar ook nog... Ook die kunnen nog muziek leren. Dat is werk voor te vinden, toch? Nee, maar ook die kunnen muziek leren. Al hebben ze dat nooit gehad, dan kunnen ze ook op latere leeftijd aan muziek beginnen. Zeg nooit, ik ken dat niet, want dat gaat wel. Hey, dat is een penningmeester. Ja. Ik ga nog één ding even kort, want er moet gat van overleving zijn. En er is vaak, ieder 4 jaar speelt er wat bezoekersavond op slag. Ik heb er weliswaar nog weinig tijd voor, maar ik ga het toch even aanhouden. Dat is het Haveland Festival bij u. Ja, het Haveland Spektakel, ja. Dat is zo oer en oer gezellig. Blijf toch in lui hangen. Of blijven die alleen maar hangen tot het op is en dan gewoon zeven. Ja, daar blijven ze wel hangen, ja. Het is zaterdagavond in de tent, dan blijven ze wel hangen. En er zijn er ook genoeg die daarna wel terugkomen om nog eens een handje te helpen met het ene verdanger. Maar het waren geen leden. Ze willen ons wel ondersteunen of ze willen wel helpen als het nodig is. Maar niet zich binden aan de vereniging door lid te worden of door shutter of door in het muziekkorps of wat dan ook. De gemeente wordt te klein, begreep ik. Ja, dat is de aanwas is te weinig. Ja. En de vergrijzing sluit toe. Vooral in het korps, moet ik zeggen, is dat. En zonder muziek voorop, en chatterie ook niet. Dan kan ze met 100 man zijn. Er was met leven de stroden kunnen komen. Precies, zo is het, ja. Helemaal met de end. Ik vind het heel erg vervelend om te moeten zeggen, maar we zijn het eigenlijk al klaar. We hebben de tijd alweer bereikt. Ik ga nu toch gaan wat herdrukken. Ik vond vandaag de Oil Limburg druk. En we hadden afgesproken dat we de aandacht zou besteden. Maar helaas is dat er even gekomen. Net zozeer of we dat met vastloosverenigingen doen. Dat hebben we nu ook een keer gedaan. Lijkt het me ook leuk om een schadukker met u aan tafel te zitten. En dat hoeft niet specifiek alleen met Sint Antonius te zijn. Dat moet ook met Sint Joris zijn. Dat moet ook met Petrus en Paulus zijn. Of met de jongens van Deter. Dat maakt niet zo uit. We gaan een schadukker goed nodig hebben. Het is een cultureel erfgoed waar veel zwinniger moeten zijn. Naar mijn persoonlijke mening. En ik ga jullie nog heel veel succes wensen met de Oil Limburger. Dankjewel. Dank u. En ik geloof, nu proberen we eens te winnen, Richard. Dan hebben ze het volgend jaar, moesten de leden voor de afhouden. Ja, laten we het hopen, ja. Ik ga nu in elk geval een fijne dag wensen gedurende de Oil Limburger. Ik ga aansluiten een lekker stuk Limburgse fly. De butterfly, want zo noemen we dat hier toch, hè? Butterfly of screamerfly. Toch ga je met afsluiten. Ik ga nog een fijne avond wensen. En als je in de gelegenheid zit, ga eens gewoon kijken op een slag. Het is niet alleen een kleine gemeenschap, maar het is een hechte gemeenschap. En wat het leuke ervan is, we hebben een ontzettend leuke chatterie. Het is ook te bekijken via de websites. Dan moet je even gaan googlen. Slechts Sint Antonius, zonder H. En dan komt het wel goed.
Ik zie in Heur in elk geval naar de Olympische terug. Dat zal ergens in september weer. Ik ben er volgende week weer. Of wanneer het er is. Tom is voorlopig op vakantie. Dus eigen weet wie het werkt. Als de kat van huis is, staat ze de muis op tafel. Tot de volgende keer.